Hallo iedereen en welkom op de Saturday Market Review. Vandaag gaan we dus de posities bespreken die ik deze week heb genomen. Eerst en vooral beginnen we met de DXY. Op de S&P van vorige week kunnen we zien dat we bearish momentum op de DXY voorspeld hadden in de vorm van bearish W. Als we naar de live market gaan kijken, kunnen we zien dat de prijs deze week inderdaad perfect heeft gedaan wat we voorspeld hadden. Vorige week was deze market structure nog niet aanwezig. En waren we dus aan het anticiperen op een mogelijke bearish W, die dat er deze week uiteindelijk gekomen is. Niet meer hierover te vertellen dan dat de bears eigenlijk hun power aan het verliezen zijn. Waarom? Omdat we impulsief en nu correctief de monthly zone aan het targeten zijn. In het verhaal van de sprinter wil dit zeggen dat de markt enorm heel veel kracht heeft vertoond en is nu nog een laatste sprint aan het maken voordat er een reversal gaat beginnen om relief te vormen in de vorm van bullish momentum. Dan de Euro-GBP was de enige positie die geforecast werd op de Sunday Market Breakdown. Hier hadden we eigenlijk een hedge positie in het begin van de week om dan eigenlijk een long-term short positie in te nemen. Hier werd dat ook meegedeeld met het feit dat we hier de break of structure hadden, dus officieel op de daily in een bearish market terechtkomen. Dus kunnen we een mogelijk head and shoulders scenario verwachten later deze week. Maar om naar die zone toe te treden, kunnen we dus, zoals hier weergegeven, long setups nemen onderaan de zone en short setups nemen bovenaan de zone als die zijn eigen presenteren in de markt. Als we dan gaan kijken naar de markt die dat er gevormd werd, kunnen we zien dat we op de 4 uur in het begin van de week een limit hier hadden geplaatst. Waarom? Puur voor het feit dat de shoulder 1 region 4 weeks had, kon ik een educated guess maken dat in shoulder 2 region ook nog enkele wicks werden gevormd. Uiteindelijk is deze niet gekomen, maar zijn we meteen bullish momentum beginnen maken, waardoor dat we eigenlijk een groter inverse head shoulders patroon konden treden, zijnde deze als shoulder 1, dit als een volledig head gezien en dan deze zone als shoulder 2, waar dat we dus ook een pattern in het pattern zouden treden, zijnde een bullish M, om uiteindelijk tot de daily zone te kunnen treden. Hierop hebben we ook geanticipeerd en heb ik dus na het breken van deze vorige 4 uur lower high zijn we hier officieel in een bullish market structure op de 4 uur, omdat we perfect deze regio gebroken hadden. Dus hadden we een confirmed break. Dan kunnen we ook, als we naar de history gaan kijken, zien dat er vanaf deze momentum ook bullish market orders in de markt getriggerd werden. En als we hier zien, kunnen we eigenlijk het voorhand al meten van een push te verwachten tot dus daily zone, omdat je hier de eerste week rejection ziet. Dus kunnen we deze ook perfect verwachten naar deze zone. Dan heb ik mijn limit geplaatst. Zo heb ik mijn stoploss gebaseerd op deze week in het nadeel.
Zo. Heb ik mijn TP bepaald aan de daily zone. Het eerste cijfer naar beneden zijn we de 88,500 region. En heb ik genoeg stoplossruimte. Dus ik denk inderdaad zoiets van 18 pips voorzien. Dus hier werd mijn limiet geplaatst. En hier werden we in de trade getriggerd. Zo. En na deze candle close, wanneer we 1,5% in profit aan het rennen waren, heb ik mijn trade op break-even gezet. Dus we waren risk-free. Om dan uiteindelijk perfect de daily TP te completen. Dus wat we ook voorspeld hadden op de S&B, zei ik ook dat ik volledig akkoord was met het feit een full profit te nemen op deze zone. Waarom? Omdat we een enorme zone in ons nadeel hebben en 4% voor een hedgepositie is voor mij meer als genoeg. Dan, als we dan op de daily gaan kijken, kunnen we zien, deze candle was er dan natuurlijk nog niet volledig, om die long-term short te nemen. Uiteindelijk, na deze daily close, ben ik ook nog op de 4 blijven kijken of dat er zijn eigen criteria ging uitspelen. Uiteindelijk is die er eigenlijk niet gekomen voor ons en heeft de market enorm veel bearish momentum ondervonden. Wat ik wel moet zeggen is, Mathieu van Dormaal van de Forex Dictionary heeft een short setup genomen na het closen, denk ik, van deze bearish candle en dan zoiets van risk to reward tot de daily van 8, denk ik. Ik heb deze ook opgenomen in mijn review. En ja, eigenlijk feitelijk zouden hier, als we alerter zijn geweest, hebben kunnen zien dat we een deceleration box hebben gekregen van meer dan 3 candle closes, eigenlijk 4 candle closes. Maar deze bearish indicational candle, die geeft eigenlijk aan dat de bears in power zijn. En dus hadden we misschien ook ons limiet al hier kunnen leggen. Deze neem ik zeker mee naar volgende trades toe. Ik heb hier ook al lang over zitten nadenken om zoiets te implementeren. De moment wanneer dat je eigenlijk een confirmed candle close krijgt, dat je eigenlijk je limiet gewoon legt. Deze ga ik ook beginnen backtesten. Maar zolang dat ik deze nog niet volledig gebacktest heb, hou ik het bij het closen van 3 candlesticks. Oké, dit zijn voor de Euro-GBP positie. Dan heb ik ook op, als ik me niet geloof, ja, dinsdag een long positie op Euro Forecast. Deze was inderdaad een beetje misschien dubbel, omdat ik in het begin had gezegd van de week dat ik geen short setups ging nemen op de DXY, omdat we al aan die monthly zone ja, waren aan het traden. Dus zo zag de markt eruit eigenlijk op dinsdag. Deze was voor mij heel duidelijk eigenlijk wat dat de trigger heeft veroorzaakt. Dat we nog echt in een bearish market structure zitten met hier beneden te closen en maandag en dinsdag die rejection candles hebben ontvangen en echt wel duidelijk onder de previous support aan het traden waren. Dus kon ik ook op dinsdag en woensdag verwachten dat de prijs nog meer naar beneden kan gaan. Wat dat ook goed is het feit dat we met prijsmomentum sowieso aan het traden waren.
Dat kunnen we ook hier zien op de euro. Er wordt met de prijs aan het meetreden. Dus dat is sowieso het belangrijkste in heel deze trading strategy. Als we naar de history gaan kijken, kan we ook zien dat we bullish momentum op deze zone gevonden hadden al in het verleden. Dus deze kan ik ook terugvinden, op anticiperen eigenlijk in het heden. Als we dan naar de 4 uur gaan kijken, ja, dus ik zie zelf ook nu hier dat deze sowieso geen goede trade setup was en eigenlijk geen geldige trade setup. Waarom niet? Omdat we nooit hier de daily 6180 getouched hebben, terwijl ik wel eigenlijk een limiet na deze deceleration box heb getrade. Ja, hetgene is met Euro-USD heb je eigenlijk vaak niet de tijd voordat we die 6180 gaan touchen. Dat is een van de eigenschappen van de Euro-USD. Dus in deze aspect kan ik er inderdaad nog mee inkomen, maar misschien ga ik iets meer af moeten wachten en cautious moeten zijn voor het feit dat we al in een goede positie zaten op Euro-GBP en had ik misschien niet per se moeten overtraden. Ja, dit is inderdaad iets wat ik ga noteren voor volgende trade setups. Alhoewel dat we nog altijd wel ons plan gevolgd hadden hebben. Inderdaad iets zo van 20 pips dat was. Zo. Uiteindelijk zaten we in de trade. En konden we de trade perfect op break-even zitten. Hier zaten we in de trade. Hier waren we meer dan 1,5% in profit aan het runnen. Om dan vervolgens eigenlijk op break-even eruit getikt zijn geweest door deze week. Goede trade. Het enige wat ik kan zeggen is dat we de liquidity hebben gevonden van de previous resistance, dat hier heel duidelijk is, wat dan nu support werd. Dus met prijsmomentum meegetrade. Dus ja, een good trade going bad. Dit zijn er voor Euro-USD. Dan EuroCAD. EuroCAD was ook een trade setup dat ik heb genomen nadat Euro-USD eigenlijk op break-even, nee, nadat Euro-GBP op break-even stond. Ik denk Euro-USD aan de 1% aan het traden was. Dus mijn tradeplaats is eigenlijk altijd maximum 2% in risico mag zitten op eenzelfde currency pair. En omdat Euro-GBP op break-even stond en Euro-USD de enige de enige risk dat ik nog open had staan op de euro, mocht ik EuroCAD ook traden. Deze is ook een high probability setup. Waarom? Omdat we weer hier ook duidelijk kunnen zien dat we met prijsmomenten aan het meetraden zijn. De laatste weken kunnen we ook zien dat we een possible bullish M scenario kunnen traden met het krijgen van een confirmed bullish candle op de daily zone. Deze bullish candle op de daily heeft een
4-hour break of structure veroorzaakt. Hier. Dit hetzelfde kan de trade review van doen. Zo. Appartement hebben ze al. Waar ben je op de keukenblok hebt? Met een rode sleutel? Ja, die. Dat is de deur. Of wanneer niks, ja, zo naar de kop. Dus hier kunnen we inderdaad onze break of structure zien, wat hij gevormd heeft een inverse head and shoulders op de 4 uur. Misschien is het beter te zien op de line chart. Hier kunnen we dus anticiperen op een shoulder 1 head en nu een mogelijke shoulder 2. Deze kleine patterns op zo'n daily zone zijn eigenlijk zeer krachtig. Waarom? Puur voor het feit omdat door deze false break alle retail traders in een short positie eruit heeft getrade en dus is er heel veel bullish orders getreerd in de markt, waardoor dat je eigenlijk niemand tegen je direction aan het traden hebt. Er is een TTP bepaald geweest en had ik mijn stoploss, denk ik, hierop gebaseerd om genoeg ademruimte te geven aan de trade. Ik heb 4,8 risk to reward tot de TTP, wat dan meer dan genoeg is voor mij. Uiteindelijk zaten we dus hier in de trade en waarom nog niet? En waar we inderdaad wel hier al break-even. Waarom? Omdat juist na deze candle, ik denk dat het inderdaad rond 11 uur of 12 uur is, 1 uur, deze week Canadian dollar news uitkwam. Dus wou ik mijn trade op break-even zetten nadat we deze candle close gevormd hadden. De liquidity werd gevonden. Ik denk dat we trouwens zo hier in de trade zaten. Liquidity werd gevonden, dus dit was meer dan genoeg voor mij om de trigger over te halen, om break-even te zetten, om mijn risico op euro te beperken. Uiteindelijk heeft het nieuws in ons favor gewerkt. Hoe dat de analyse uitgespeeld is geweest, alleen trade ik geen nieuwsscenario's, omdat nieuws, ja, zoals nu in uw voordeel kan spelen, maar ook in uw nadeel kan spelen. En ik elimineer het liefst al mijn risico in mijn tradeplan. Uiteindelijk hebben we niet volledig kunnen committen naar de daily TP en is er bearish momentum gevonden vanaf de previous daily highs. Dus ook hier een goede trade eigenlijk, goed liquidity gevonden in de markt en op tijd geanticipeerd op het elimineren van uw risico in uw portfolio. Dan heb ik op woensdag een Wednesday S&P gemaakt en kwam er high probability setups op de pondprijs vooral terug. Daardoor was ik aan het kijken naar GBP USD, GBP GPY, Euro GBP nog altijd short voor een eventueel short, een nieuw short criteria te ontvangen, een 4 uur criteria te ontvangen. Die is er nooit gekomen, dus heb ik die ook nooit getrade. En was ik ook nog als laatste aan het kijken naar de USD Swiss. Alleen zag
GBP Swiss voor mij het beste eruit. Ik zal zo analyseren waarom dat die er het beste uitzag ten opzichte van andere pairs. En heb ik ook vermeden om de dollar pairs te traden, want eind deze week waren we al heel dicht in die monthly zone aan het traden en hadden we ook hier voilà, die bearish momentum op woensdag volledig gevonden en dus konden we was de kans om bullish orders te vinden in een markt groter dan bearish orders te vinden. Dus voilà, daarom GBP Swiss. Nu, GBP Swiss, het interessantste was voor deze te traden in plaats van andere, puur gebaseerd op de weekly chart. Op de weekly chart kunnen we zien dat we van een high probability zone aan het traden was, waar we ook een weekly pattern aan het maken zijn, een possible natural M scenario. We hadden ook nog niet de previous weekly highs getouched, dus kunnen we hier ook nog altijd naartoe traden. En dan deze bullish momentum kunnen we op de daily terugvinden in de vorm van higher highs en higher lows, waardoor dat we dus eigenlijk een pattern kunnen traden, zijnde het bullish M-patroon. Wat heel mooi is aan deze trade setup is het feit dat we previous resistance confirmed hebben gekregen als huidig support met 3 rejection wicks. Als we dan verder gaan kijken in het verleden, kunnen we dus wel degelijk zien dat deze zone bearish momentum heeft ondervonden, maar ook bullish momentum. Ook weer hier bearish momentum en hier nog ook bullish momentum. Dus kunnen we echt wel in een zeer krachtige zone traden. Hier hebben we net, denk ik niet, inderdaad die bullish candle ontvangen, alhoewel dat deze perfect voor mij in price action vertelt dat de bears hun kracht hebben afgenomen. Waarom? Dat je hier de impuls hebt en hier een mooie vorm van correctie counter to the trend, wat dat aangeeft een healthy market voor meer bullish continuation. Als we daar naar de 4 uur gaan kijken, kunnen we hier zien dat de laatste rejection candle dus een 4-hour inverse head and shoulders heeft gecreëerd. Zijn shoulder 1 met institutional candle nog, head, break of the institutional candle en dan een possible shoulder 2. Niet alleen dat, hier kunnen we ook zien dat we een impuls hebben en een mooie correctie, weer al with the trend, uiteindelijk deze descending channel gebroken en kunnen we dus voor een tap verwachten en een sterk bullish momentum. Dit omdat je een institutional candle, een break of the descending channel en dan een inverse head and shoulders patroon kan traden op een sterke daily zone. Dus bij het breken van deze institutional candle met deze bullish candle heb ik ook mijn limiet geplaatst. Ik heb genoeg ademruimte gegeven om de prijs naar mijn voor key level te laten traden of eventueel nog ander. Waarom? Puur voor het feit voor deze wicks dat we kunnen zien. Dus heb ik mijn
stoploss gebaseerd onder deze biggest wick in ons nadeel. Als we dan gaan kijken, kunnen we zien dat prijzen eigenlijk zo was aan het ontwikkelen. We hebben nooit hier meer dan 1,5% in profit gelopen, dus hebben we ook nooit de trade op break-even moeten zetten. Hier was ik inderdaad natuurlijk een beetje van, niet van slag, maar was ik aan het denken van oei, deze trade gaat een los worden, maar na het vormen van zo'n candle kun je ook echt wel nog die false break verwachten. Als we in het verleden gaan kijken, kunnen we ook zien dat hier zijn eigen false break heeft vertoond om dan enorm veel bullish momentum te kunnen ondervinden. Ook hier zijn er een false break getoond en dan enorm veel bearish momentum kunnen ondervinden. Dus dit is wel echt een iets dat de Swiss pairs doen. Die wikken heel graag en die maken ook heel graag false breaks. Dus was ik nog altijd vol vertrouwen dat deze trade succesvol zou kunnen eindigen. Uiteindelijk is deze bullish momentum ook gekomen. Na deze candle close heb ik mijn trade op break-even gezet, omdat we hier 1,5% in profit aan de runnen waren. Voilà. En met een false break zijn alle retail traders eigenlijk short gegaan en uit de markt genomen om dan enorm veel bullish power te kunnen ondervinden. Uiteindelijk nu hebben we de week geclosed aan de previous daily highs. Deze trade kan nog altijd naar de daily TP gaan. Ik heb besloten om geen 4-hour profit te nemen aan de previous daily highs. Waarom? Omdat je nog maar een risk to reward hebt van 2,3%. Als ik met groter kapitaal zal traden, dan ga ik dit wel beginnen doen, omdat 2,3 of 2% toch wel aardig wat centen zijn. Maar op deze moment vind ik het prima als de prijs commit naar de daily TP of prijs uiteindelijk terugkomt naar ons break-even punt. Dat is voor mij eender. Ik trade namelijk liever nu deze grotere daily patterns in plaats van kleine 4-hour patterns en te veel gaan verschuiven met uw take profit punten. Dus dit was het voor de Saturday Market Review. Bedankt en tot de volgende keer. Bye bye.